Ja, welkom op deze workshop over begroeiing op steenbekledingen, op steenzettingen en breukstenen. Dat noemen we eventjes bij elkaar. Mijn naam is Mark Klein-Breteler, maar dat was al geïntroduceerd. Ivo Provoost van Rijkswaterstaat. Ik ben van Daltaris. Even kijken. Ik ga beginnen met even een overzichtje van wat gaan we behandelen in deze workshop. Ik ga eerst wat vertellen over de digigids. Wat zegt die over begroeiing op steenbekledingen? De leidraden, ook allerlei informatie die daarover opgeschreven staat. Deltaris heeft een rapport opgeleverd over onderhoudsregels voor dijkbekledingen, voor steenbekledingen die Rijkswaterstaat gaat gebruiken voor het uitbesteden van hun onderhoudswerk aan steenbekledingen. Dus daar pik ik wat dingetjes uit. En ja, verder discussie over wat kan je nou wel toestaan en wat kan je nou niet toestaan. Hè, want natuur is hartstikke mooi, maar dat kan ook aan de andere kant een bedreiging gaan vormen voor je bekleding. En die dijk is er natuurlijk in eerste instantie voor de waterveiligheid. Maar we kijken ook steeds meer naar natuurwaarde. Dus dat is zeker ook een hele belangrijk onderdeel. Hier zie je al even twee uitersten. De zeeanjelier op een breuksteen aan de teen van de dijk. Fantastisch mooi. Ik denk dat we allemaal wel zullen beamen van, dat is super, dat moet je stimuleren, dat is mooi. En aan de andere kant heb ik het tegenovergestelde. Bomen op een steenbekleding, waar de steenzetting helemaal uit elkaar gedrukt is en in feite gewoon flink beschadigd is geraakt. Dus dat willen we vast niet. En dit vinden we vast wel heel mooi. Maar ja, waar ga je nou die grens trekken? Dat is dus eigenlijk waar we het hier over willen hebben met jullie. Dan even de digigids. De digigids geeft voor allerlei aspecten van dijkbekledingen vier categorieën van beoordeling. Hè. Het kan goed zijn, het kan redelijk zijn, het kan matig zijn en het kan slecht zijn. En over begroeiing wordt daar dus ook iets over gezegd. Deze bijvoorbeeld is matig en deze is slecht. Hè. Om deze even te beginnen, daar staat hij weer, die boom. Ik denk dat we het daar wel over eens zijn. Hè. Die boom die willen we niet op een steenbekleding. Maar wat vinden we nou hiervan? Er staat wat gras op een steenbekleding. Wie vindt dat eigenlijk wel best? Ja? Wat is uw naam en waar komt u vandaan? Ik ben Hans Vos, ik werk bij Waternet. Wij hebben ook wel wat steenbekledingen, niet zoveel. En ik werk als directievoerder dijkenprojecten. Dus een enkele keer moeten we een steenbekleding opnieuw zetten. Mm-hmm. En ik kijk hier naar meer ziekverzakking en dergelijke. En een beetje gras, dat vind ik eigenlijk best wel goed. Dat gras is helemaal niet zo'n probleem? Oké, prachtig. De digigids zegt dat dit matig is. Hè? Dan begint het al richting afkeuring te gaan en moet je iets gaan doen. Is er iemand die dit toch liever niet ziet? Ja? Ga ik even met microfoon naar jou toe. Zeg even je naam. Ik ben Sylvan, Sylvan Hoep en ik werk bij Hoogheemschap, ons Noorderkwartier. Ik zou het liever niet zien, omdat het dan slecht te inspecteren is. Nou, daar heb je wel een ding. Want we hebben natuurlijk ook als taak om de staat van de dijkbekleding in de gaten te houden. Dus we moeten inderdaad beoordelen of de steenzetting nog netjes gezet is. Nog netjes, zeg maar, geen verzakkingen en dergelijke. Met een klein beetje gras denk ik dat het nog wel meevalt. Het is op zijn plaatje altijd erg moeilijk te zien. Zeker als het gras dus in het najaar zich terugtrekt en in feite die bekleding weer helemaal zichtbaar wordt, dan denk ik dat we een heel eind komen. Maar inderdaad, je hebt natuurlijk ook een zorgplicht in de zin van dat je moet controleren of die bekleding er helemaal goed bij ligt. Ja. Ik zie daar nog een vraag. Ik kom er even met de microfoon. Ja, er werd net iets gezegd over inspecteerbaarheid. Maar wat doet het met de sterkte van de glooiing eigenlijk dit? Ik bedoel, er zit een filterlaag onder die gezette bekleding waarschijnlijk. Die filterlaag moet kunnen blijven filteren. Nou, dat zal deze niet doen. Bij ons bij Zuid-Zeeland, als we die teen van die dijk loshalen, dan zit er meer klei, meer prut in, dan dat het nog filtert.
dat het nog herkenbaar is als veel te laag. Dus, ja. Dat is een heel interessant punt wat je daar aanraakt. Moet een filterlaag eigenlijk filteren? We noemen het wel een filterlaag, maar bedenk wel dat wanneer de doorlatendheid van de filterlaag, dus die steenslag onder de steenzetting, als die minder doorlatend wordt, doordat daar wortels zitten of slip wordt ingevangen, dan gaat de stabiliteit omhoog. Want dan krijg je een kortere leklengte, dan krijg je kleinere verschildrukken, dus dan wordt het alleen maar beter van. Waar je wel op moet letten is, gaat die toplaag, die steenzetting, gaat die helemaal dicht zitten met vegetatie, terwijl daaronder die filterlaag helemaal open blijft? Ik verwacht het eigenlijk niet, want vaak is het zo dat je die aanslipping en dat dichtkoeken en zo, gaat een beetje van onderen af. Hè? Dus eerst die filterlaag en dan de toplaag. Dus, ja? Jaap? Hij zegt, die filterlaag hoeft dus in feite niet te filteren. Dan is die alleen een funderingslaag om een zetwerk glad aan te kunnen brengen of zo. Het is inderdaad een filter, een uitvullaag inderdaad, om die toplaag netjes op te kunnen zetten. En om een goed gedefinieerde situatie te hebben. Het moet wel een beetje waterdoorlatend zijn, maar dat bereik je al gauw. Maar een kleinere steengrootte, kleiner korrelgrootte in het filter, geeft je een hogere stabiliteit. Ja, nee, het is, we hebben in de Deltagroot, bij Deltares, hebben we proeven gedaan waarbij we het volledig hebben dichtgeslipt. Dus dat was gewoon hartstikke dicht. En toen ging het gewoon nog steeds met die stabiliteit helemaal goed. Wat je misschien niet moet hebben, is dat het een steenzetting wordt op een zandlaag of zo. Ja, hoe noem je dat? Op een voorkomen dichte, ondoorlatende onderlaag. We hebben namelijk ook wel eens een proef gedaan waarbij we dus de basalton rechtstreeks op zand asfalt hebben gezet. En dat ging niet goed. Dus die situatie moet je niet krijgen. Maar als je een granulair filter dicht slipt, dan krijg je niet die situatie. Dus. Ik heb nog een vraag. Hè? Ja? De afsluitende werking kan voordelig werken. Maar bij rivierdijk is die steenzetting juist niet tot de hoogte van de maatgevende waterstand. Dus bij een maatgevende waterstand is die afsluitende, dat voordeel is niet van toepassing. Omdat die zetsteen is alleen op de waterlijn waar normaal scheepvaart plaatsvindt. Ja. Ja. En hoe zit het trouwens met de opbouw van waterdruk in het dijklichaam bij vallend water? Als je een goed werkend filterende deklaag hebt, gaat het sneller dan wanneer je een volledig afgesloten pakket hebt. Zijn er mensen die wel eens problemen hebben gehad met hun steenbekleding? Bijvoorbeeld in deze situatie, zoals hier genoemd. Dat de steenzetting onderaan het talud zo onderlatend is geworden dat die opgedrukt geraakt is tijdens vallend water? Ik zie iedereen nee klinken. Anko, geloof ik, erachterin. Ja, die heeft een opmerking. Ja, ik heb op Vlieland meegemaakt dat een stuk glooiing gewoon mooi aan de haal is gegaan door opdrukken van water tijdens afgaand water. Ik moet wel zeggen, zeg maar, meestal is dat dan wel een combinatie dat er ook andere faalmechanismen een duit in het zakje doen. Ja, en nee, precies. Dan heb je het ook met een dunne kleilaag en een heleboel water in die dijk. En dan kan het inderdaad misgaan. Maar niet omdat de filterlaag op een gegeven moment iets te vol raakt. Ik wil even verder gaan, hè, want we willen het voornamelijk hebben over begroeiing. Dus ik ga nog eventjes verder naar het volgende item. De leidraden en technische rapporten van ENW en THW. Die zeggen daar ook iets over, hè, over begroeiing. Maar die bekijken het eigenlijk van de andere kant. Hè? Niet zozeer vanuit de bedreigingskant. Steenbekledingen bieden ruime kansen voor vegetatie. Top. Waterbaar asfaltbeton niet. Hè? Dus dat is minder goed. Maar uiteraard, er zijn wel grenzen. De grenzen die hier gesteld worden is geen bomen en struiken toelaten. Want ja, scheuren en vervorming van het talud en kanalen door dode wortels. Hè? Dus in die zin hebben we inderdaad
ook daar dat de bomen eigenlijk uitgesloten worden. Oké. Dan het rapport onderhoudscriteria van Deltares, wat opgesteld is voor het Rijkswaterstaat Zee en Delta. Dat heeft als titel onderhoudseisen voor steenbekledingen op dijken, bijdragen aan risicogestuurde instandhoudingsplannen. Dat is dus een rapport waarin heel concreet wordt uitgelegd, aangegeven van wat voor criteria wat voor criteria de bekleding aan moet voldoen, zodanig dat je precies weet wanneer je onderhoud moet gaan plegen. Het is dus echt helemaal gekwantificeerd van als je dit ziet, dan moet je dat doen. Dat rapport is beschikbaar, dus als jullie een exemplaar willen hebben, meld het dan even bij mij en dan kun je er eentje krijgen. Rijkswaterstaat wil het graag delen met de rest van Nederland. En daarin hebben we dus ook de vegetatie opgenomen. En daar staat dus wat betreft onderhoudscriteria voor vegetatie ook weer hetzelfde als die digigids, van goed naar redelijk, naar matig, naar slecht. En bij matig heb ik neergezet van ja, vegetatie onttrekt het zicht op de steenzetting. Precies wat daar ook al wel gezegd werd, van nou, je moet het wel kunnen toetsen. Je moet het kunnen beoordelen of die steenzetting nog in goede staat is. En als het dan dus 25-75% bedekt is met vegetatie, en daar kan je echt helemaal niet meer zien hoe die steenzetting in elkaar zit, nou, dan vinden we het matig worden en dan moet je het eigenlijk in lopend onderhoud gaan aanpakken om inderdaad goed zicht te houden op je steenzetting. Verder zeggen we over bramenstruiken en plukken riet en zo, een jonge houtvormende vegetatie. Dat hoort ook bij het matig, is ons idee. Maar daar wil ik ook graag jullie mening over horen. Jaap? Mijn eerste mening is dat ik de eerste zin gewoon niet goed snap. Ik moet hem vier keer lezen en dan snap ik ook nog niet goed. Deze zin? Ja. Ja, kijk, ik heb de andere redelijk en goed heb ik hier niet bijgezet. Ik spring nu ineens naar matig, daardoor klinkt het een beetje raar. Vegetatie onttrekt het zicht op de steenzetting, ja? Die heb je, ja? En het meetbare criterium is dan van hoeveel oppervlak aan vegetatie per 100 vierkante meter heb ik nou aan vegetatie? Als dat minder is dan 75%, maar meer dan 25, want anders dan val je in een andere categorie, dan noemen we het matig. Ja, dan zou ik het neerzetten van 25-75%. Ja, nee, dat klopt. Maar omdat ik het een beetje uit de context heb aangerukt, klopt het. Ja. Nee, dat is waar. Ja, praktisch, want een inspecteur kijkt dan alleen naar matig bijvoorbeeld, als die denkt dat het dat is. En die gaat niet ook even bij redelijk en goed kijken wat daar de criteria zijn. Nee. Goeie tip. Ja, oké. Wat vinden we van bramenstruiken? Heeft iemand bramenstruiken op zijn dijk staan? Ja, ik zie daar mensen knikken. Wat doe je daar zo al mee met die bramenstruiken? Klepelen. Weg ermee, ja precies. Zijn er mensen die bramenstruiken toestaan op de dijk? Ja, hier zo. Ja, niet officieel, maar wij hebben... Nee. Maar praktisch dus wel. Wij hebben een aantal dijken als waternet langs het Gooimeer. Ja. Ja, daar gebeurt niet zoveel, hè. Maar daar hebben we hem wel nodig als het echt hoog water zou worden. Ja. En dan moet er een dijk hier of daar doorbreken in het IJsselmeer. Ja, en daar gebeurt niet zoveel. Dus dan denken we... Ja, kan er wordt wel, niet zoveel kan geld wel. Aan besteed. Nee, precies. Dus het is daar helemaal bedekt. En zie onderin je ook... staan ook heel veel bomen. Oh, okay. En die hebben we na 30 jaar eens een keer wilden we die opruimen. En toen ging de hele buurt op zijn kop natuurlijk. Oh, ja. Want al die mooie bomen werden omgehakt. Ja. Dus dat is al een reden om tijdig die bomen om te hakken. Ja. Want dan heb je niet zoveel ellende. Ja, nou. Ja. Maar benedenaan in de rotsbekleding, dat was dan niet een steenbekleding, maar stortsteen. Echt hele grote joekels. Daar lieten we ze gewoon staan. Ja. En heb je ook gezien of dat nadelige consequenties had voor de bekleding? Nee, we hebben er geen goede grote gaten gezien. En dat komt omdat er geen golfaanval is daar. Nee, en, okay. Ja, het ging wel op bepaalde punten verzakken. En, dus dat moesten we op een gegeven moment wel herstellen. Oké. Okay.
Maar er was niet echt duidelijk te zien dat, omdat er zoveel bomen en bramen stonden, dat daardoor de dijkbekleding helemaal naar de Filistijnen gaat. Nee, langs die bomen, die waren zo'n 30 jaar oud en die stonden er allemaal goed in. En ja, er waren geen grote spoelgaten te zien. Maar nou, gelukkig. Er kwam ook vrijwel dus, nooit een golfje tegenaan. Hè? Dat nee, precies. Ja, oké. Nou, dat is op zich fijn dat daar dus kennelijk nog wat reservesterkte aanwezig is. Hè? Dus als we een keer een boom over het hoofd zien, dan is er nog niet gelijk een man overboord. Achterin, Bernadette. Een historisch vraagje. Dat speelt ook een beetje bij uitspoelen en zo. Als er echt grote golfklappen komen op die bekleding daar rechtsboven. Van wat slaat er allemaal weg? En wat hou je dan feitelijk tijdens de storm over? Hoe ziet dat eruit? Hè? Hoop spoelt weg, slaat weg. Dus wat heb je nou tijdens de storm bij die grote klappen? Wat voor iets heb je dan daar? Nou, misschien blijven er wel plantjes staan. Misschien dat ze allemaal wegspoelen. Vindt eigenlijk niet zo belangrijk. Hè? Dus als dat eens in een paar honderd jaar allemaal eraf slaat. Als die dijk met die dijkbekleding maar in stand blijft. Dus dit soort vegetatie. Als het dus het hele zicht wegneemt. En dat was hier op deze dijk. Dan kun je hem niet goed inspecteren. En dan is dat dus het probleem met de dijk. Maar op zich voor de veiligheid is een beetje vegetatie op de dijk niet zo'n probleem. Nee, maar ik bedoel eigenlijk een beetje de latendheid van de toplaag. Hè? Het oppervlak aan openingen, dat zit ook in rekenregels. Ja. En ga je er dan impliciet een beetje van uit dat het allemaal lekker openspoelt en dat je dan met die openingen gaat werken in je rekenregel? Nee. Dat hebben we net al besproken. Hè? Dus je krijgt dus inderdaad dat de doorlatendheid minder wordt van het filter en van de toplaag. Maar dat netto de stabiliteit daar niet door verminderd wordt. En als het eruit spoelt, nou ja, oké, dan spoelt het eruit. Dat is ook goed. Dat is geen probleem. Ja. Oké. Ik ga nog even door naar de volgende. In die hondenhoudscriteria gaan we op een gegeven moment naar slecht. Hè? En dan zeggen we van, nou ja, als nou echt die vegetatie heel hoog staat, hè, 40 centimeter hoog en meer dan 75% van het oppervlak is helemaal bedekt met die hoge vegetatie en je ziet helemaal de bekleding niet meer. Of er staat houtvormende vegetatie op. Nou, dat is slecht, dan moet je direct verwijderen. Dat was in ieder geval onze insteek. Wat vinden jullie daarvan? Als het echt hoog staat en je kan helemaal die bekleding niet meer zien, ga je dan inderdaad direct actie ondernemen? Of ga je dan toch ook nog weer een tijdje wachten? Totdat je, hè? Ja, weg ermee. Ja. Dan ga je gelijk in actie komen in feite. Ja, oké. Dus jullie staan hier op zich wel achter. Prima. Ja? Want in januari is dat een andere hoogte dan in augustus. Exact. Het is dus een maat die ook te maken heeft met de inspecteerbaarheid. Als jij dus een moment in het jaar kiest om hem te inspecteren en je ziet dat hij helemaal goed is, en je kan dat jaarlijks herhalen op een moment dat die vegetatie er eigenlijk nauwelijks staat, ja, dan is dat prima. Dan hoef je dus niet direct in te grijpen, snap je? Jouw grens voor inspecteerbaarheid is 40 centimeter gewas. Ja, je zegt, als het langer wordt, dan kun je het eigenlijk niet meer inspecteren. Ja, okay. Precies. Ja. Ja. En hoe doe je dat voor de houtvormende vegetatie? Maar je zegt ouder dan 1 jaar, maar hoe beoordeel ik dat? We hadden vroeger toch een criterium van 3 centimeter doorsnee, als ik dat vertel. Als die jonger is dan 1 jaar, dan moet je hem in lopend onderhoud meenemen. Dan haal je hem eruit. Hè? Dus dan heb je bijvoorbeeld ergens in september je onderhoud gepland op dat stuk dijk. Nou ja, en dan kan je gewoon wachten totdat je daar bent aangekomen en dan haal je hem weg. Als het iets is wat al een paar jaar staat en je hebt hem ineens in het vizier, dan moet je hem gelijk weghalen. Dat is het idee. En meestal zie je wel het verschil tussen net dat iets dat net opgekomen is of dat er iets dat er al een hele tijd staat. Dat zie je aan de omvang wel. Ja. Oké. Maar er zijn nog meer aspecten. En nu geef ik hem over aan Ivo. Nee, volgens mij niet. Nou, dan probeer ik het desnoods weer. Ja? Oké. Lang leeft het niet. Daar heb ik ook links van.
linkshandig kan swipen. Ja, Mark heeft voornamelijk gehad over ongewenste vegetatie, maar er zijn nog wat andere aspecten. Ik wil hier eigenlijk meenemen precies de andere kant uit. Ongetwijfeld een bekend beeld hè, voor een hoop mensen. Althans, dat neem ik aan als ik de zaal rondkijk. Ja, ik weet niet hoeveel kilometer we jaarlijks op de schop nemen in Nederland, maar volgens mij heel veel. Dat betekent dat we die dijk overhoop halen. Ook alle plantjes, gewenst of ongewenst, gaan we vernietigen. Misschien een beetje, ja, enigszins grove manier om van je begroeiing af te komen. Het helpt wel, redelijk effectief trouwens. Maar bij al van die projecten zijn natuurlijk ook van wat randvoorwaarden. Niet alleen de sterkte van die bekleding, maar je zit ook met geen wat er was. Begroeiing, plantjes, beestjes, diertjes, weet ik veel wat. Dat er wel een wettelijke regelgeving is. Ja, we gaan de zooi overhoop, we vernietigen ze. We moeten gaan mitigeren, gaan compenseren. Dat betekent ook dat we iets moeten gaan herstellen. Dus omdat ontwerp, wat we het over hebben, dat moet aan de regelgeving gaan voldoen. En mijn vraag is eigenlijk een beetje van, in hoeverre is dat nou bekend, dat we ook bewust planten op die dijk moeten of willen hebben. Zijn er mensen die er ervaring mee hebben? Dus je hebt je dijk, je gaat je bekleding vernieuwen, je hebt je wet en regelgeving, dus je hebt laten onderzoeken wat er leeft, groeit en bloeit op die dijk. En je moet iets gaan herstellen, maar je vernietigt iets in Nederland. Hoeveel mensen van jullie hebben daar ervaring mee dat je inderdaad ook weer een leefgebied moet terugbrengen? En doen jullie het dan ook? Blijf langsvallig stil. Maak een poging aan. Rimmer Koopmans van Arcadis. En de enige keer dat ik hiermee te maken heb gehad, dat was in Arnhem. Daar stond een oude keermuur met steenbreekvaren erop. En ja, dat was toch iets, dat moest wel geprobeerd worden om dat terug te brengen. Of dat gelukt is, dat weet ik niet. Maar het groeit nog wel op meer plaatsen in Arnhem, dus er is nog wel een zaadbank. Volgens mij waren er meer mensen die ervaring hadden met de versterking van de Oostvaardersdijk, die was integraal, dus een deeltje van de Oostvaardersplassen werd afgesnoept. En toen is er een luwtegebied voor in het Markermeer aangelegd. Ja, dan heb je dus inderdaad voor je dijk iets gedaan, niet bewust op je dijk. Dus daar ben je gewoon nog vrij geweest. Ja, had ik verwacht, ja. Ruud Joost, Hollands Noordkwartier. We hebben een keer een aantal vierkante meter basalt terug moeten zetten, omdat daar heel bijzondere, vanuit het zoutenmilieu gegroeide korstmossen op zaten. En dat was in het IJsselmeer. Sorry? Nee, ik weet niet hoe het me heette. Het was iets bijzonders. Ik had er nog nooit van gehoord, maar dat is al snel. Nee, ik heb ongeveer 200 kilometer op die manier kunnen herstellen. Bijna 300 zelfs. Maar daar toch een verplichting zat om hetgeen wat er groeide, bloeide en leefde, om dat terug te brengen. Dus die round-up van Mark, dat klepelen van zijn achterbuurman, ja, dat levert toch wel problemen op. We hadden gewoon de verplichting om ja, dit soort ideeën bewust terug te gaan brengen. Maar dat betekent volgens mij dus ook, als ik naar wat beheerders kijk, dat je dus ook besef moet hebben dat mocht je dit, en dan stuur ik even een slecht voorbeeld nu, als ongewenste begroeiing zien, en dat hoop ik overigens niet, dat je hem niet eens weg zou mogen halen, want je hebt vergunning gekregen om dit specifiek op die manier te bouwen. En dan gaat mijn vraag eigenlijk een beetje van, ja leuk, hier heb je trouwens zo'n proef voor een heel bijzonder wiertje op basalt, een heel bijzonder wiertje, die is wel teruggebracht. Er zijn zelfs complete proefprojecten gedaan hè, om bekleding geschikt te maken voor speciale wiersoorten. Daad op de dijk, voor de dijk. Gewoon heel bewust kijken van, ja, ik wil juist naar die bekleding bewust terugkrijgen op die dijk. Dus ik wil niet gaan klepelen, ik wil geen Roundup gaan spuiten, ik wil niet gaan maaien. Ik mag het volgens mij zelfs niet eens. Dat is ook een beetje mijn vraag. Misschien wat te zoeken ook naar beheerder. Stel dat je nou die verplichting hebt, hoe ga je dan om met die bekleding, of niet met de bekleding, maar met de beplanting, met de begroeiing? Je weet dat je ontwerper, wellicht een collega van je, of een ingehuurd ingenieursbureau, heeft een ontwerp gemaakt, die bekleding komt terug. Wat doe je dan als beheerder? Ben je daarvan op de hoogte? Of denk je van, nou, begroeiing is begroeiing. Als het hoog wordt, maai ik het. En de mensen die wel eens bewust geen onderhoud doen omdat ze weten dat er inderdaad plantjes moeten groeien? En hoe ver ga je dan? Zelf van Hoep, Hooghemelschap. Op Texel hebben we in de dijkbermen de bijorgis groeien. En andere orgis soorten. En die
Er zijn hele stroken die we de eerste meironde overslaan en die nemen we de tweede meironde pas mee. Dus, zodat die eerst kan bloeien, zeg maar. Qua steenbekleding hebben we bij de Honsbosse Zeewering zijn er een x-aantal strekdammen onder het zand gespoten. En die strekdammen zijn op Texel in de stortberm gecompenseerd, zodat de schollekster daar weer zijn voedsel kan halen. En hoe ver is nou jouw collega op Texel op de hoogte dat die schollekster daar moet kunnen eten? Oké, nou, daar ben ik dan heel blij om. Maar dat is een beetje mijn probleem ook, hè? Want het is heel leuk dat we een ontwerp maken, maar wellicht is die ontwerper, kom straks wel even bij, niet precies de persoon die ook buiten rondloopt. En ja, hoe leg je dat nou vast? Hoe zorg je nou dat die planting die je bewust hebt gecreëerd daar, die je moest terugbrengen, dat die er ook blijft? Heb je met ervaring mee? Dat je echt gewoon ook, dat spreek je dat af onderling. Je hebt het voor jezelf gedaan, dus dat komt ongetwijfeld goed. Maar stel, je hebt nog wat meer collega's, je bent niet helemaal alleen. Worden er afspraken over gemaakt bij beheerders? Wordt dat ergens vastgelegd? Ja? En dan ben ik ook wel heel benieuwd trouwens op wat voor manier. Rens Huiskes, Rijn en IJssel. We hebben niet bewust aangebrachte soorten, maar de beschermde soorten op de dijk, die kaderen wij af. En we geven opdracht en onderhoud om ze te sparen in de eerste maaironde. Dus dat is ook een manier. Trouwens wel blij mee dat de mensen inderdaad er toch over nadenken. Ik wil zometeen nog eens even een paar plaatjes ook met jullie doornemen. Kijk, tot waar. Nou, waar ligt nou die grens van? Ik ga mijn collega wel zeggen dat hij het niet mag doen. En ik ga mijn collega toch maar stiekem niet zeggen. Want ja, inspecteerbaarheid kwam er net al langs, houtvorming. Maar het kan allemaal wel. Nou, Mark gaf het er net ook al aan. Voor mij zal dit geen probleem zijn. Dat vinden we allemaal mooi. Maar ja, het zit niet in de weg. Het zit zelfs onder water meestal. Heel mooi plaatje trouwens. Ik krijg echt fotogenieke dijken. Hè? Ja. Lijkt mij ook nog niet direct een probleem. Het is nog niet houtvormig. Het zal je steenbekleding niet opzij duwen, dus die kwam er net ook wel langs. Maar we gaan nog even een stapje verder. Wie wordt er hier al lichtelijk nerveus van? Bekleding is hier speciaal op uitgezocht op deze dijk. Het is ook gelukt. Hè? We hebben gekregen wat we wilden krijgen. Dit kan nog. Niemand die nou denkt van, ik kan mijn steenbekleding niet meer zien. Ja? Nee, maar... En terwijl inderdaad die bekleding hier bewust op uitgezocht is. Om dit gewoon te kunnen creëren. Dit soort jongens. Want worden ze 1,5-2 meter? Ja. Ik vind ze toch wel groot gaan worden voor steenbekleding. Ja, ja. Ze zijn heel stevige jongens aan het worden, ja. Nou, inderdaad, je inwasmaterialen, wat we ook meenemen in de berekeningen, ja, dat zit daar niet in dit geval. Dus je inklemming kan inderdaad anders zijn. Mijn favoriet? Lijkt me nog niet zo'n ramp worden, hè? Deze, ik weet niet of iemand hem trouwens herkent. Iemand al moeite met die? Ja, dit is een hele gemene. Ik denk dat die bij een aantal mensen in de tuin staat. Die wordt gewoon gerust 2-3 meter hoog. Ja, een vlinderstruik. Ja? Ik kan het niet precies goed zien. Ik denk misschien aan een vlinderstruik, maar ja. Kan je het onderscheid aangeven wel of niet houtvormend? Houtvormig. Nou, daarom heb ik deze eigenlijk ook bewust gekozen. Dit is een enorme woekeraar. Ja. En van de vetplant. Ja, wordt misschien zo hoog, maar juist eroverheen lopen is die volgens mij dood. Het zou een stukje inspecteerbaarheid kunnen zijn, maar die groeit niet op, maar tussen de bekleding. Dus volgens mij bedekt die het ook nooit helemaal. Maar deze vond ik inderdaad zelf wel gemeen. Het lijkt een heel klein lief plantje, maar binnen een jaar is het inderdaad voor mij meer dan die 3 centimeter van Erik daarnet. Dus het ziet er nog onschuldig uit, maar ja, dan even verder naar die inspecteerbaarheid. Wat mooie Zeeuwse plaatjes. Die lijkt me dan, er was er net al wat discussie over, hè. Het begint op het randje te zitten, bovenin niet meer, onderin spoelt het gelukkig allemaal weg met zout water. Maar een bijkomend probleem volgens mij. Het is niet de kwestie van inspecteerbaarheid, maar ik heb een hoop rotzooi met taluut. Telt dat voor iemand mee? Ik kom bewust door mijn beplanting daar. En nou een stukje beheer en onderhoud of denken van, maakt me niet zoveel uit, volgende storm is het weer weg. Ja.
Wat aardig is, is juist dat soort, wat wij dan in het noorden fake noemen. Ene moment draagt het heel erg leuk bij aan een beetje golfreductie op je dijk. En het andere moment heb je er heel erg last van. En nou, dan moet je ook aanzienlijke kosten maken om het weg te halen. Dus het is iedere keer afwegen, wat ga ik wel doen, wat ga ik niet doen. En waarom haal je het weg? Eigenlijk de voornaamste reden om het weg te halen is, zit eigenlijk niet eens zozeer in inspecteerbaarheid of weet ik veel wat. Maar met name om te zorgen dat die hoeveelheid die er ligt niet door een ander hoogwater op een andere plek komt te liggen, waardoor je er nog veel meer last van hebt. Ervaring leert ook dat het een geweldig mooie plek is voor allerlei planten, zelfs tot en met houtvormige. Voedingsbodem is ideaal. Dus ja, tot de vraag van, wil je het, hè? Het is wel bewust gekweekt, alle plaatjes trouwens, maar de inspecteerbaarheid en begroeiing, ja, we zijn het wel aan het opwekken dan. Wat hele uiterste? Ja, bekleding is nog zichtbaar, maar ik vraag me af of dat over een jaar nog steeds zo is. Geweldig mooi stukje natuurlijk, hè? Ook weer een bekleding is hier gewoon bewust gekweekt, ook de beplanting daar is bewust aangelegd, een duintje ervoor. Ja, zand bekend, hè? Waait toch wat op, neem plantjes mee. Binnen de kortste keer heb je natuurlijk meer. Ik ben heel benieuwd of mensen dit nog leuk gaan vinden. Er ligt een steenbekleding, hè? Grijs streepje, nog net zichtbaar. Oprukkend schor in plaats van afkalvend schor. Hoe ver gaan we dan? Gaan we dat schor afgraven voor de inspecteerbaarheid van de bekleding? Waar ligt die bekleding bij? Ja, een compartimenteringsdam. Je moet denken dat hier echt de Oosterschelde ligt, dus gewoon toch groot water. Dus bekleding is gewoon hard nodig. Ligt vanaf de teen tot de berm van de dijk. Hoe gedraagt die schip? Ik kom niet uit het marine gebied, hè? Hoe gedraagt dat schip zich tijdens een storm? Ja, tot nu toe raakten we daar helemaal niks kwijt. Dus raken we helemaal niets van het slip kwijt van heel het voorland. Het groeit alleen maar mee. Het gaat dus ook over mijn bekleding heen. Wel Natura 2000 gebied. Heeft er iemand hier het lef om dat af te graven voor de inspecteerbaarheid? Ik zie dit als een soort archeologisch monument, wat netjes bedekt wordt onder een laagje modder. En dan gebeurt er dus niks mee. Dan blijft het zoals het is. En als het dan een keer wegspoelt met een hele harde storm, dan ligt die steenbekleding daar mooi schoon onder. Ja, we hebben ook wel voorbeelden waarin dus dat eenmaal aangeslipt is geraakt en in de loop der jaren. En op een gegeven moment is het dan weer eens een keer weggegraven om te kijken van, nou, wat zit er nou onder? Dan ligt het allemaal nog heel keurig bij. Heb jij ook ervaring dat het wel eens helemaal uit zijn verband getrokken is door de aanslibbing? Nee, weinig ervaring dat het echt slecht gaat inderdaad, klopt. Maar ja, als we het over inspecteerbaarheid hebben, voor mij is zeker dat rechterdeel is gewoon volledig oninspecteerbaar. Ja, maar het krijgt dus ook heel weinig golfbelasting omdat er allemaal materiaal op ligt. Dus ja, vind het een moeilijke discussie hoor. Maar ja. Als je risico eigenlijk nul wordt doordat die uitstekend ingepakt wordt, waarom zou ik dan inspecteren? Ja, dan kunnen we dat ook binnen ons hele WBI in model kwijt. De zorgplicht kunnen we dan zeggen van, ik zie het niet, maar ik denk dat het goed is. Steekproef doen, 10 gaatjes graven in het slip, dat mag denk ik in het natuurgebied nog wel. En er staat dan een deugdelijke bekleding onder zich. Is het goed? Ja, oké, ja, kan, prima. Ik was inderdaad op zoek naar de grenzen. Van dit, er wordt snel gezegd van, nou, dit is nog zichtbaar. Je weet dat er iets aankomt, zelfs houtvormig komt er hier aan. Ja, hier zie je hem gewoon volledig niet meer. En je bent zelf in het natuurgebied aan het kweken. Voor heel snel Natura 2000. Neem aan dat een hoop mensen ervaring hebben wat je nog wel en niet mag in het Natura 2000 gebied. Voor mij is de ervaring dat er gewoon niks mag. Ja, dan is het toch een beetje de vraag van hoe ver we hier dan gaan. Die bekleding is wel nodig, hè. Die sterkte hebben we gewoon nodig. We hebben niet voor niks een marktkleinbreteler in Nederland om te kunnen rekenen. Ja, een beetje zoekende van wat wil je. Maar als je inderdaad zegt van, nou prima, ik zie geen schade en desnoods graaf ik wat gaten. Waarom graven, aanprikken en niet meten? Je weet hoe je hem hebt aangebracht, welke hoogte. En je prikt hem aan met meterapparatuur en je meet hem in en hij is goed. Klaar, hij ligt er nog. En hoeveel prikken ga je zetten? Dat is afhankelijk. Nee, een lengte. Prikken heb je zo gedaan, om de 5 meter, om de 10 meter. Nou, op zich is dat misschien nog wel een hele praktische manier om te doen.
Ja, we hebben ook zo'n bekleding bij Scheveningen. Nee, ja, bij Scheveningen en bij Noordwijk, helemaal onder het zand liggen. Katwijk heeft er geloof ik ook wel eentje. Dus ja, we hebben wel behoorlijk wat verborgen bekledingen al in Nederland gemaakt. Die zitten zo diep, daar kom je niet zomaar naartoe geprikt. Ja, maar dan moet je denken aan een grondradar, hè? Misschien dat ze met een radar kunnen zijn. Ja. Ja, maar het is in ieder geval wel een ding om aandacht daarvoor te hebben, denk ik. Ja. En zouden we bewust inderdaad ook zover willen gaan dat we dit gewoon ontwerpen? Dat je echt al op voorhand zegt van prima, ik wil die kant uit. Ik wil gewoon dat die bekleding zo overgroeid raakt. Is dat nou toch... Ja? Dus gewoon toch voor het zicht gaan, toch die mooie dijk? Nou, ik wilde heel veel mensen ja zeggen. Maar daarnet zei ook, ik zie dat houtvormend ook komen. Ja. Zegt dan iedereen nog steeds ja? Nee. Nee, maar die kun je de afzagen. Ja, die zagen er inderdaad vanaf. Ja. Dat is een stukje onderhoud, hè? Ja. Hoeft op zich de veiligheid niet te nadelig te beïnvloeden. Ja. Nou, dat is hem denk ik, hè? Ja. Ja, daar doen we het in feite toch allemaal een beetje voor. Daar een dijk vol mee. Ja. Geeft inderdaad voornamelijk problemen met uitvoering van werken. Maaiseizoen, wel of niet mogen maaien, klopt, afzetten. Voor de bekleding denk ik dat die niet zo heel maatgevend is. Wel heel mooi. En, ja. Dus vandaar ook de vraag van, ja, durf het inderdaad ook bewust te gaan kweken, die dijk? Durf die dijk nou zo mooi te gaan maken? Nou, blijkbaar wel, daar ben ik blij om. Er zit een wettelijke verplichting op een gegeven moment om het te doen. En er zijn dus ook verschillende mogelijkheden. Er zijn wat steenbekleding die speciaal ontwikkeld zijn daarvoor. Die kunnen helpen om bekleding te bevorderen of planting te bevorderen. Speciale types. Dus houd er ook inderdaad even rekening mee. Hou eens in je gedachten van, ja, ik moet wat vervangen. Er zijn wat afwegingen. Mark gaf het ook al aan, asfalt. Sorry. Mijn excuus scoort slecht meestal voor de ecologie. Wel, er nog steeds discussies over zijn, hè? Klopt. Maar steenbekleding scoort meestal goed. Open ruimte, kunnen plantjes tussen, kunnen beestjes tussen. En er zijn ook speciaal wat modellen ontwikkeld om het nog verder te bevorderen. En ik denk dat het een beetje aan jullie is. Ja, wil ik inderdaad gaan tot een volledige begroeide bekleding? Of wil ik inderdaad een bekleding die ik nog kan inspecteren? Ja, bedankt. Ik denk dat we een heleboel input hebben gekregen hier zo. Ik denk dat we leuk gediscussieerd hebben over de verschillende voor's en tegens van vegetatie op steenbekledingen. Zijn er nog opmerkingen die we nog even mee kunnen nemen? Daar achterin nog met Anko. Ik heb ooit, 2006 of zo was het, voor een noodmaatregel een onderzoek laten doen van wat voor impact heeft het nou op de natuur en wat moet ik nou wel doen, wat moet ik nou wel of niet gaan compenseren. En wat er eigenlijk interessant uit naar voren kwam is dat we daarmee eigenlijk aan de voorkant het precies het tegengestelde te horen kregen als dat we hadden verwacht. Nee, u hoeft niet te compenseren, want uw maatregel draagt eigenlijk niet eens bij aan verslechteren van de toestand. Je brengt alleen de toestand weer even terug en de natuur herstelt zichzelf wel. En als we dat actief een rol gaan geven, actieve invulling gaan geven, gaan we eerder slechte dingen doen als dat we terugkrijgen wat er nu is. En ik denk dat we daar ook eens even wat meer aandacht voor moeten krijgen. We kunnen heel veel actief doen, maar de natuur heeft zelf ook een enorm herstellend vermogen. En misschien dat wat we doen actief draagt wel negatief bij. Nou, dat is wel een interessant standpunt. Maar Ivo liet zien dat het... misschien kan jij nog even reageren daarop. Ja, discussie hebben we uiteraard ook wel gehad in het Zeeuws, hè, maar daar wordt toch gezegd van ja, jij zult het gewoon terugbrengen. En het mooie is van als je wel bekleding kent, dat je inderdaad ook je bevoegd gezag kan overtuigen van ik weet zeker dat het terugkomt. En op die manier hebben we wel vergunning gekregen om werken uit te voeren. Negatieve effecten, of het te veel wordt aan beplanting, nou, dat zou inderdaad die volgende stap kunnen zijn, dat we toch iets te overgecompenseerd hebben. Maar
Nou, we hebben nog geen commentaar gehad tot nu toe. Oké, bedankt voor jullie bijdrage in deze discussie. Ik denk dat we het hier kunnen afsluiten.